De Peelkorf A1 is er zaterdag niet in geslaagd om de finale van de Nederlandse kampioenschappen te bereiken. In Sporthal de Wetteling verloren de IJsselsteinse korfbalsters in een spannende kruisfinale van Swift A1 uit Velde. De teleurstelling was na afloop groot bij trainer Kai Lomme en aanvoerster Lieke Thomassen. We hebben verloren met 10-7. Ik moet zeggen, de eerste helft was heel erg goed eigenlijk. Allebei de teams waren aan elkaar gewaagd. En ik denk dat het ook wel een hele spannende wedstrijd was. Ik moet zeggen, van onze kant was het eigenlijk net na rust eigenlijk een wat minder momentje. Dat we niet konden scoren, weinig kansen creëerden. Ja, waardoor we eigenlijk toch helaas verliezen met 10-7. Ik moet wel een compliment aan mijn team geven. Super hard gevochten. En ik denk dat we hier wel een mooi resultaat neer hebben gezet tot nu toe. In het begin kunnen we goed mee en dan kom je met een gelijkstand in de rust. En vervolgens, je begint weer na de rust en dan hun scoren meteen, sta je meteen een doelpunt achter. En dan kom je net steeds een puntje tekort, je komt weer even terug en dan is het gedaan. Voor trainer Lomme was het een bijzondere wedstrijd tegen zijn voormalige club Swift. De focus kan volgens hem nu op de tweede helft van de veldcompetitie worden gericht. En ik denk dat we daar alle zeilen bij moeten zetten om daar toch wel iets meer uit een ander vaatje te gaan tappen. We staan daar buiten ook momenteel derde achter Swift. Dus dat wordt een leuke pot buiten competitie. En ik denk dat het ook verstandig is om nu even wat rust te gaan pakken. Omdat we toch ook wel heel veel energie hier de afgelopen weken in hebben gestopt om hier een mooi resultaat neer te zetten. En dat is helaas. De Peelkorf had de eer om voor de tweede keer de Nederlandse korfbalkampioenschappen te mogen organiseren. De korfbalsport leeft in de gemeente, maar verrassend genoeg heeft Venray Centrum geen korfbalclub. Aandacht genereren voor de sport is daarom lastig. Maar het is heel lastig om een sport te promoten, omdat het inderdaad in de kerkdorpen gespeeld wordt. Het is een bijzondere sport en als mensen moeten gaan naar een kerkdorp en gaan sporten, zie je vaak dat het lastig is. Maar we proberen het te promoten, we stimuleren het en we gaan ook soms wel eens bij scholen langs om daar over korfbal te praten. En volgende week in Eindhoven maken Swift A1 en Rosolo A1 uit wie zich de winnaar van de topklasse mag noemen.